Ares hier wat goed te meidje na de dikke nederlaag verleden week uit Tjinbergen op Zoom. Maar coach Piet Miller hoopt het zijn team weer op regen te houden in Nijmegen. En het eerste kwart is echt wel degelijk voor Ares. Wat goed bij de les is en met 3 punters, als je van Todd Brown de voorsprong neemt op Nijmegen. Maar ook verdedigend zit het goed. De steal van Sanchez en dan zullen 2 man die alley-oop er wel even inlezen. En dan gaat het mis van zelfs. Ja, net te vrij spelen, want dat wordt afgestraft. En de topscorer bij Nijmegen, Thijs Vermeulen, maakt het gotje dan weer wat litser. Maar het is wel degelijk Ares wat op dreef is. Want al in die eerste 5 minuten van dat eerste kwart weten ze 21 punten te meidje. Een hele hege score dus. En er wordt heel best basketballen. De alley-oop met Sanchez en Todd Brown. En dat betekent 28-14 in de tussen staan in dat eerste kwart. En dat is een uitzonderlijk hege score voor Ares. Maar de tijd die rent zelfs nog terug, dus die score kan nog heger. En die wordt heger, want de man zit hem scherp. Gerard Punch zorgt ervoor dat Ares na het eerste kwart met 36 zandje vaststaat in Nijmegen. Een ongekend hege score. En hoe gaat het dan terug in het tweede kwart? Nijmegen kan wel wat mee scoren, komt ook een beetje dichterbij. Maar Ares knokt terug, vjocht het voor elke centimeter van de vlier en dat levert punten op. Ja, de ploeg van Piet Miller die staat er weer helemaal bij en maakt het echt goede punten. En zo zullen we het skoft bereiken met een tussenstand van 49-34. Een roeme voorsprong voor Ares. Zijn een ploeg die toch heger onskreunst zit. En Ares zet terug in het tweede kwart. Met mooie acties likoseren van Calvin Chitwood. 60-46. De voorsprong wordt consolideerd. En Nijmegen die maakt echter hut voor werkje om maar een beetje in het spoor te blijven. En echt een soort balverlies aan de kant van Nijmegen. De alley-oop van Todd Brown. Sensatie in het kelderdiekje. Het publiek op de banken. Prachtig basketbal en een maximale voorsprong van maar liefst 21 punten. Wat een wilde voor Ares. Maar Nijmegen sloept in het vierde kwart toch heel dit beetje bij beetje wat dichterbij. Er werden wat meer foutjes, wat meer missers aan de kant van Ares en die worden hut afstraft. Het verschil is nog maar 8 puntjes. Als Sanchez hier dan de 3 punten erin gooit, 81-20. En dan ligt het de buit toch wel binnen voor de ploeg van Piet Miller. Maar er binnen nog een paar minuten. En daar wordt Sanchez ontikken. Die stroekelt, er wordt net verfluiten en het spul gaat terug. En dat betekent dus een hele grote mogelijkheid voor Nijmegen en die wordt benut. Het god is weer litser, het is nog 4 punten. En Ares, ja, die krijgt het echt dreig. Direct weer balverlies, direct de score erheen. En dan is het in 1 toch weer een wedstrijd. Nog 1 minuut 49 te gaan en nog 1 puntje voorsprong voor Ares. Kennen de man van Leeuwen dat houden? Het is vechten, het is wrotten, balverlies, de rebound van Nijmegen. En dan krijgen we een hele bizarre slotfase waarin de gasten uit Nijmegen vleugels krijgen en Ares onder groen nagelen stiert. De 3-punter Thijs Vermeulen. Hij zet Nijmegen op voorsprong. En dan is het helemaal 180 graden omdraaid in het kelderdiekje. En niks slag het meer bij Ares. Sanchez mist. Balbezit Nijmegen. En de gasten spelen het uit. Ares verspeelt een voorsprong van 19 punten in het vierde kwart. En verliest met 83-89. Hoe is dat mogelijk? Yeah, it's very difficult for me right now. I'm not very happy. I'm a little upset with the team for not doing those things because we practice situations like that, specifically like that, where there's 3 minutes to play and you're up by 7 or 8 points, and we talk about the kind of shots you want to take and what we need to do to get the ball in bounds and all of these things. We do that all the time in practice and they stopped doing it, and that's something that makes me very mad.